De gemeente Sluis die heeft als credo Sluis verbindt. En wat verbindt er beter tussen twee kanten is een brug. Dus deze brug die eigenlijk een uniek staaltje is, want er zit een redelijk hoogteverschil in. En ik noem het ook altijd, het is eigenlijk een soort slankpedalen die we hier in Cadzand hebben neergelegd. 3, 2, 1. Ik ben Philippe Muilen, voorzitter van de firma J uit Cadzand. Dit is de onderneming die samen met het waterschap Scheldestromen en met de gemeente Sluis het ganse project hier heeft gerealiseerd. En wat vindt u zelf van het hele project? Ik vind het een ongelooflijk succes. Het overtreft de stelste verwachtingen die we hebben gehad van in het begin. Zowel naar kwaliteiten van het project, naar uitzicht, naar uitstraling ook. En we zijn ook uiteraard dolgelukkig met het feit dat het zoveel publieke belangstelling krijgt. En dat zoveel positief staan er tegenover. Want we kennen heel veel projecten die soms met veel kritiek worden geconfronteerd. En dit is echt een project dat van in het begin de instemming had van zo bijna iedereen bij de bevolking. Altijd een paar uitzonderingen natuurlijk, dat hoort erbij. Maar de overgrote meerderheid van de mensen in Cadzand, ondernemers, bewoners, toeristen, vinden het een fantastisch project. Kunt u een beetje een omschrijving geven van wat het project allemaal inhoudt? Wel, in feite is de basis van het project de bescherming van de kust geweest. De Nederlandse overheid had besloten, of was tot de constatering gekomen, dat er een aantal zwakke schakels waren die moesten opgelost worden. Dit was er één van. Er is gekozen voor strekdammen in zee. En het is de bedoeling geweest van die strekdammen initieel dicht tegen elkaar aan te bouwen, om de kracht van het water in stormomstandigheden te temperen. En dan is de idee gekomen van een aantal ondernemers hier uit het Cadzandse, of die bij Cadzand betrokken zijn, om die twee strijkdammen uit elkaar te verwijderen, om zo de ruimte te creëren voor een jachthaven. En dan is het gemeentebestuur Sluis aangesloten, die dan een zeer groot stuk van de publieke ruimte ook, ik noem het geen facelift meer, maar echt opnieuw heeft ingericht. En wat gebeurt er vandaag allemaal? Vandaag en morgen hebben we de feestelijke opening van de jachthaven. We hebben daarvan een heus volksfeest willen maken. We wilden er iedereen bij betrekken en niet alleen maar er een privé-aangelegenheid van maken. We hebben hier op het Havenplein, naast het gebouw van de KNRM, hebben wij hier een ruime feestlocatie opgebouwd. Met het nodige natte en droge, met muziekinitiatieven, met alle andere zaken voor kinderen. Zandkastelen worden er gebouwd. Er is een heuse quiz-speurtocht, weliswaar op een ludieke manier, vandaag en morgen. En buiten dat is er natuurlijk een zeer belangrijk evenement. We hebben een aantal professionele bootverhuurders hier in de haven, die van andere havens naar hier gekomen zijn, als uitbreiding of verhuisd zijn. En die vandaag brengen die gratis mogelijkheid voor ieder die het wil om een gratis zeiltocht te doen, om met een RIP, dat is een grote zodiac, of met een wavecard, dat is een zeer kleine zodiac, of met suppen, stand-up paddling is dat, planken waarop geroeid wordt eigenlijk. Dat dus, zoals ik zei, gratis aan te bieden aan ieder die het wil. Oké, bedankt voor de informatie. Alsjeblieft.